Zo, goeiedag iedereen te Sint-Niklaas. Momenteel hier aan het busstation van De Lijn. Ik ga nu terug vertrekken naar Nederland met de fiets. Dus veel plezier met de fietsroute. Natuurlijk via de fietssnelweg F411. Zo, de aansluiting hier van de F411.
Zo beste mensen, aankomst Hulst, praktisch het centrum. Via F411 en dan de oude spoorwegbaan. Zone Hulst, dus Klinkse Bossen, oude spoorwegbaan aansluiting. En dan kom je terecht aan dit punt. Gaat ook wel bijzonder snel. Wel belangrijk, uitgerust zijn met fietsbanden voor alle terreinen. Zo en traditioneel met aankomst aan de parkeerplaats. Dus deze locatie hier, Kamperplaats, is bijzonder goed geschikt als referentiepunt tussen de rechterkant binnenstad Hulst en de linkerkant winkelcentrum. Kijk, ik ben aan 45 minuten, dus mijn vertrekpunt van het trainingsstation van Sint-Niklaas, dus het is wel de moeite. Ja, en dan hier momenteel werkzaamheden, kan je dus rechtstreeks naar het centrum even een stuk te voet wandelen. Of ook je fiets hier achterlaten op die parkeerplaats. Hè. Momenteel is het fietsers afstappen, dus ik ga langs de andere kant. Dus de centrale locatie daarvan, de parkeerplaats, interessant, referentiepunt of rechtstreeks langs hier naar de binnenstad. De Hensstraat. Ja, in de ochtend heb je hier ook vaak leveringen
en andere zaken. Hè. Het moet allemaal langs hier. Zo met de klokken erbij is de sfeer compleet. Dus parkeerplaats, referentiepunt voor als je ook andere mensen moet ontmoeten. Je kan niet misrijden, dus dat is een goede locatie. Dan, ja, via de Hensestraat ben je direct in de binnenstad. En hier heb je ook de aansluiting voor de bioscoop. Koning van Engeland. Hier blijkbaar een stadsbezoek. Ja, dat is eigenlijk ook wel interessant. Zie ik eigenlijk weinig hitsen in het straatbeeld. Maar bon, is het wel mooi weer, heb je dat wel vaker. Hè. Zo de exit hier, dubbele poort. Kijk, in minder dan een uur van Sint-Niklaas station al via de havenparking daar, stadscentrum en nu aankomst hier Hulst busstation. Zo met de lijn 20 voor Hoes. En dan hier ook de lijn 433. Heb je in de ochtend, in de week slechts 1 bus. En dan natuurlijk via Hoppin reservatie tot het grenspunt de Klinge.
En dan daar, lijn 21, kan je opnieuw overstappen, 7 op 7, naar Sint-Niklaas.